Ja, waar zal ik beginnen? Want ik wil het toch nog even hebben over het virus. Ja, ik zie het al. Ja, want het hele peloton aan azijnzeikers en surpieten, die maken zich nu al klaar van. Ja, daar gaan we weer. Hey, surpieten, rustig aan jullie. We hebben jullie als surpieten hard nodig op 5 december. Dus bewaar al je commentaar, graag. Want waar gaat het hier nou over? Ik wil helemaal niet zo in een enorme... Het regent hier trouwens. Hé, hey, hoe vind je dat? In Spanje. Ja, het regent. Ja. Brrrt. We gaan gewoon door. Luister goed. Waar het om gaat... Ik wil helemaal niet in zo'n enorme discussie terechtkomen. Van, ja, mondkapje wel, mondkapje niet. Voorzichtig zijn. Ja, natuurlijk moet je voorzichtig zijn. Maar goed, wat lezen we nou in de krant? Ja, wat lezen we nou? Ja, ik bedoel, het aantal besmettingen neemt toe. Ja, en overal is een feest. Dus ja, het blijft regenen. Hier, laat zien. Heel hard. Het blijft regenen, ja. Oh, heerlijk zeg. Nou, ik blijf even lekker staan. Want dat hebben we een hele tijd niet gehad. Regen in Spanje. Heerlijk zeg. Ah, even van genieten hoor. Even van genieten. Kijk, hup. Mijn bril zit helemaal onder. Ja, oh, zalig zeg. Maar wat ik nou al een hele tijd probeer te zeggen is... Ik wil niet in die discussie terechtkomen. Van mondkapje wel, mondkapje niet, weet ik veel. We zitten er met z'n allen in. We zitten hier gezamenlijk in dit virusverhaal. Nou, maar wat krijg je dan in Nederland? Wat in Nederland het geval is, is altijd, dat hoor je ook vaak van trainers die in het buitenland hebben gewerkt of werken. Die zeggen altijd, goh, het is zo lekker werken in het buitenland. Want die Nederlandse voetballers, als je die iets zegt, dan zeggen ze altijd, ja maar. En dat is de Nederlandse ja maar cultuur. Je zegt iets, je legt iets op en dan komt er altijd ja maar. Nee, in het buitenland is er geen ja maar. In het buitenland luisteren ze gewoon. En daar komt het nu even op aan. Gewoon even kop dicht en luisteren, zoals vroeger. Weet je nog bij je ouders? Ja, vroeger zeiden je ouders, en dan hou je je kop dicht en je gaat naar je kamer. En weg, daar ging je. Vond je dat leuk? Nee, natuurlijk niet. Was je het er altijd mee eens? Nee, natuurlijk niet. En dat is nu ook zo. Natuurlijk is niet iedereen het met alle maatregelen van het kabinet of wat dan ook. Zijn we het eens? Natuurlijk zijn we het niet altijd eens. Maar dat was vroeger bij je ouders ook niet. Want als ze zeiden van, en je denkt erom, om 12 uur thuis. En vond ik dat leuk om 12 uur thuis? Nee, natuurlijk niet. Maar je deed het wel. Want als je te laat was, dan wist je gewoon, ja, hey, die week erop ging je niet uit. Dus om 12 uur thuis. En dan was het koppen dicht, luisteren en doen wat er gezegd wordt. Dat was het altijd bij je ouders. En dat hebben we nu eventjes weer. Dat is het gewoon. En dat is, ja, het is niet anders. Dus het kabinet zegt, we doen dit en dat en dat en dat. En dan is het gewoon even koppen dicht, luisteren en doen wat er gezegd wordt.